Nou, ik zit met Idols. Ja, en ik heb de hele dag thuis gerepeteerd. En ja, ik ben hier net gekomen. Ik ga me nu omkleden als Siska. En dan ja, gaan we zo naar beneden. Gaan we even, ja, even repeteren. Ik voel me zo verdomd alleen. Mondag is gaan pijn. Mooi was te klein, maar nee, dat ben ik kwijt. Nou, ik was een beetje zenuwachtig en ja, dat liedje even kwijt. Hoe in Jelle ook maar optreden? Ja. Was je dan het zenuwachtig van? Nou, er zit altijd ook nog een monitor bij, dus als ik het een niet meer weet, kan ik altijd nog even spieken. Het er de zanggeen van jou? Nou, dat denk ik net. Ik ben net zo goed geweest. Nee, maar het verschrikkelijk zijn best in hoort. En de hele familie vanzelf weer hebben hoor. Want hij weer een beetje kwaad al. Want hij steekt van een zenuw vanzelf, maar hij vindt het geweldig. Prachtig. Ja, hij elke keer maar de laptop en wegjongen en mooi jongen. En ik zit te laag en ik zit te hoog. En dan wol het net vanzelf. Ik zeg, jongen, jong komt alles goed. Nog 1 minuut. Ja. Hoe is het? Nou, een beetje trillebeentjes. Ja. De volgende is denk ik de jongste van vanavond. Hij liet ook een liedje waar een film is gemaakt. Onze eigen Marcel. Je was wel echt een schattige Siska. Rat, wou ik zeggen. Ja, schattig rat. Je was echt een schattige Siska. Dat meen ik serieus. Maar, één ding. Je begon te hoog. En van begin tot eind. Het wil niet zeggen dat je niet prachtig vol hebt gehouden in die toon. Want dat heb je gewoon gedaan. Goeie tweede stem. Ja, het was echt een goede tweede stem. En ja, let daar gewoon in vervolg op. Maar je hebt het echt superleuk gedaan. Ja, ik wil wel een hele kant zien. Dat ik nog een keer heen mag. Ik ging niet echt goed. Dus de haast voorlopig nog net op met die zangcarrière. Zet u? Dus de haast voorlopig nog net op met die zangcarrière. Nee, ik denk het niet. Probeer het dan. Als weer zoiets komt, dan wil ik wel meedoen.